Er moet meer omdenken en budget komen voor ziekten als HIV, AIDS en tuberculose. Dat vindt de 23-jarige dokter Jens Eck. Uit naam van de internationale organisatie ONE reisde die hiervoor naar Den Haag. Binnen ONE is Jens de enige Fries die hiervoor strijdt. Ik denk dat het gewoon heel lastig is, omdat de Randstad toch best ver is. En dan moet je heel veel tijd vrij hebben, vooral als jongeren. Ga vaak met het OV. Dus je bent gewoon heel lang onderweg en heel lang bezig. Te jaren mij oren jeugdambassadeurs bezieken Jens de politici in Den Haag meer wies te meidjen binnen het onderwerp. Dit docht de dokter Eck binnen de regio Noord-Eerst-Friesland. Maar wat landelijk dreig is, blijkt regionaal Eck heel lastig te wezen. Ik zet me er wel voor in de regio om ook het gesprek hierover aan te gaan. Maar het is wel lastiger om de verbinding te maken met de regio erin. Het voelt heel vaak als een heel ver weg van je bedshow. En is het toch meer dat mensen zeggen van goh, we hebben heel veel problemen hier in de regio en we hebben zelf dingen waar we mee bezig moeten. Waar moeten we ons ook nog bezighouden met wat heel ver weg afspeelt. Jens is tevreden over de dij in Den Haag. De jonge activist hoopt dat mensen zowel landelijk als regionaal meer omdenken ha voor het voorkomen van deze ziekten. Ik denk dat het wel heel belangrijk is, ook omdat we allemaal deel uitmaken van deze planeet. En we eigenlijk elkaar heel veel kunnen helpen met kleine dingen en grootste dingen, zoals hier vandaag bijvoorbeeld staan.